Hallo mensen, welkom terug in de schuur. Ik heb voor jullie deze keer een Jura E60 koffiemachine. Een kennis van me die was helemaal klaar met het apparaat, want er was iets mis. Dit is de opening voor reinigingstabletten en daar kwam allemaal gemalen koffie uit. Nou, dat is natuurlijk niet zoals het hoort. En nou, meteen een andere machine gekocht en deze die stond daar. Maar wel de vraag van, joh, kun je eens kijken, wat is nou de reden dat deze machine dit probleem geeft? Nou, het begon natuurlijk met alles uit elkaar halen. Ik heb alles al even losgemaakt. Dus ik zal je even laten zien. Zo. Kijk, hier komen de boontjes terecht. En via een trechtertje gaat dat hier naartoe. Maar wat was er nou gebeurd? Via die opening, daar moet je zo nu en dan een reinigingstablet in doen. En zoals je op deze foto kan zien, daar zat dus een reinigingstablet klem. Vervolgens werd er gemalen, koffie werd gemaakt, maar viel niet door de trechter heen, maar bleef hier hangen. Op zich was dit dus eigenlijk een simpele fix. Al krijg je dit apparaat bijna niet uit elkaar als je niet weet waar de schroefjes zitten en wat voor type schroeven het zijn. Maar waar ik vervolgens achter kwam, is dat na 5 jaar gebruik zo'n machine echt ontzettend smerig wordt. Afgezien van het feit dat er 2 levende spinnen binnenin woonden met allemaal spinrag, was er ook echt veel schimmel. En ja, als je dan wat onderzoek doet, dan lees je ook wel dat eigenlijk zo'n machine na 1 jaar eventjes schoongemaakt moet worden. In dit gedeelte. Kijk, hier zit normaal het waterreservoir. Dus dat deel moet je eraf halen en even de boel schoonmaken. En weet je, dit ding dat zit echt met een paar schroefjes vast. Het stelt niks voor. Kijk, de hele machine is nu bijna uit elkaar. En dit zijn de schroefjes. Dus het is best te doen. Ik zal hem er even uitpakken. Want deze unit, die verdient na 5 jaar echt wel een hele diepe schoonmaak. Even kijken of dat zo lukt met 1 hand. Ja. Hier, daar zie je ook nog een stukje spinrag hangen. Nou, dit is het dan. De Z-unit noemen ze dat. Hier komt dus de koffie binnen, wordt het samengeperst, gaat het hete water er doorheen. En wordt het restant van het blokje samengeperste koffie in de opvangbak gedeponeerd. Maar je ziet het, hè, overal zit koffie. Alles aangekoekt. Hier en daar is het ook wit, echt gewoon schimmel. Dus ja, deze die ga ik in ieder geval helemaal uit elkaar halen en schoonmaken. Ja, en dit is dus hoe heel veel koffiemachines er van binnen uitzien als je ze niet regelmatig helemaal uit elkaar haalt en schoonmaakt en alle afdichtingsrubbers vervangt. Ja, dan krijg je dit gewoon. En het is ja, misschien vervelend om te bedenken dat een machine van €900 na 5 jaar er zo uit kan zien, ondanks dat je dus de reinigingsinstructie zo opvolgt. Maar ja, toch gebeurt dat, zelfs met zo'n heel duur merk als Jura. En ja, je kan hem dus wegbrengen. Er zijn bedrijfjes die voor €300 zo'n ding helemaal uit elkaar halen. Alle rubbers vervangen en weer in elkaar zetten. Maar niet iedereen is daartoe bereid. Maar op zich is dit
is er helemaal niks kapot. Het is alleen overal zit koffieresten, schimmel. Dit is ook zo'n geleidepijpje wat echt helemaal onder de aangekoekte drap zit. Nou, er is een revisiesetje onderweg voor alle ringetjes, alle rubber ringetjes die hierin zitten. Maar goed, ik kan al wel vast beginnen met schoonmaken. En ja, je ziet wel, nou is dit echt niet alleen gekomen door die verstopping hoor. Want deze is echt iedere keer als de display aangeeft reinigen, is dat netjes gedaan. Maar zo'n machine vervuilt gewoon door de jaren heen. Dit is trouwens een siliconen trechtertje. Dus moet ook even schoon. Zo, pak die alvast. Dit kan je er ook uithalen, maar zorg er dan wel voor dat je eerst markeert hoe alle tandwielen ten opzichte van elkaar zijn uitgelijnd. En dan kun je hem gerust uit elkaar pakken en later weer in elkaar zetten. Maar genoeg gekletst. Schoonmaaktijd. Nou, dan gaan we nu beginnen met het meest complexe onderdeel. Deze was er al afgeschoven. Even dit schroefje eruit. Eens kijken. Oh ja, dat schuift zo heen en weer. Kun je die eruit pakken. En dan deze er ook af. Kunnen we die ook schoonmaken. Eens kijken, heeft dat nog een bepaalde vorm? Nou. Oké. Dan dit gedeelte. Ja, op internet, YouTube zijn echt zat filmpjes te vinden hoe je deze goed uit elkaar haalt. Zeg maar zonder dat dingen kapot gaan. Dus daar heb ik ook even goed naar gekeken. En volgens mij zitten hier geen schroefjes in. Het is allemaal klikken, schuiven, dat soort dingen. Dus ik moet even op zoek naar de weerhaakjes. En als je dat gevonden hebt, dan kun je demonteren. Dit is zo'n weerhaakje. Een beetje zo trekken en dan kan die open. Daar zit er dan ook één. Kijken welke kant die op moet. Ja, die moet je zo een beetje omhoog duwen. Dan hebben we al twee los. Nou, daar zit er één, daar zit er één en dan zit hier nog eentje. Ik had dus eerst die losgemaakt, maar dat moet je niet doen. Als je eerst deze losmaakt,
Moeten we een beetje zo die kant op. Dan gaat hier een haakje vrijkomen. Dan deze. Waar zit die andere ook alweer? Oh ja. Hier moet je erachter. Zat het ook alweer? Hier zo. Daar. Opliften. Zo. Dan hebben we er al 3. En dan zit er hier nog eentje. Nou, die komt al los. Kijk. Dan kun je deze unit zo afschuiven. Daar is die. Dit haakje, wat je dus zo en dan zo loshaalt, dat kun je ook zien. Dat haakje dat zit aan die kant. Dus je gaat zo met de schroevendraaier achter en dan duw je hem die kant op. Ja, dat is het. Oké. Niks afgebroken, gelukkig. Er zitten hier 2 weerhaakjes. Even zien hoe zat dat? Zo. Dus dat is een haakje en dat is een haakje. En hier zit er een. Oké. Nou, heb je dat gezien? 1, 2, 3 haakjes. Dit binnenwerk, dan kun je zo even draaien en dan aantrekken. En goed opletten dat je, afgezien van heel veel koffie, dit niet kwijtraakt. Een veertje. Hè? Crunchy. Oké. Nou, die kan er ook uit. Even kijken. Kijk, deze kun je, als je let op deze kanalen, kun je hem echt alle kanten zo ronddraaien. Als je hem zo draait, kijk, dan zie je hier al die tandwielen. Die kan je er dan zo uitpakken. Deze hele unit. Dan heb je hier nog een ding met die tandwieltjes erin. En als je dit een beetje induwt, het is flexibel, dan kun je hem zo eruit kantelen. Nou. Oeps, die schoot weg. Nou, dan ben je gewaarschuwd. Ah, daar is die, gelukkig. Zo. Deze heeft ook een platte bovenkant en een stompe punt.
verder zo naar achteren. Oké. Zo hoort het dus. Hey. Ik zie ineens een ringetje liggen. Oh, dat zal misschien daarvan afgekomen zijn. Daar zit een klein tutje. Ik zal het even erop doen. Kijken of dat inderdaad de goede maat is. Kijk, daar. Ik zal hem aanwijzen. Volgens mij zat het ringetje daar. Mini mini ringetje. En waar heeft het dan op gezeten? Oh, dat zal wel. Ja. Kijk. Hier zit hij in. Oké. Zo. Nou, dit kan ook nog helemaal uit elkaar. Hier, oh ja, deze nog, hè. Oh, kijk, het is maar goed dat ik er niet aan heb lopen trekken, want nu beweegt hij wel goed. Dat is het. Nou, dat ging makkelijk uit elkaar. Dit kan niet uit elkaar. Er zitten wel ringetjes op. Oh. Oké. Oké, dit kan maar op één manier. Hier zit een kleine uitsparing. En hier een nokje. Dus die moet precies zo erin. Ring in. Oh, die heeft een speciale vorm. Oeps. Die moeten dus zo in. Kijk, dit is de andere kant. Een soort trechtervorm, maar die moet dus zo erin. Misschien van de andere kant duwen. Ja. Kijk, dat geldt ook voor de brede kant, de trechtervorm zeg maar. Die moet er zo in. En deze. Oh, die heeft geen nokje of wat ook. Die moet er gewoon zo in. Oké, hebben we die ook. En dan is dit. Oh. Dit is een soort rubber manchetje. Nou, dat was het. Ja, er zit niks meer in. Jongen, wat een onderdelen. Dit is dan de Z-unit zoals ze dat noemen. Kun je ook helemaal kant-en-klaar nieuw kopen trouwens. Kun je zo in één keer erin zetten. Maar dat vind ik niet leuk hè. Dit is veel leuker. Ik ga het eerst gewoon even als handwasje. Dat in ieder geval de ergste korsten eraf zijn.
Het is zover. Het revisiesetje is binnen. Allemaal rubber ringetjes in alle maten. Er zit ook een toeltje bij om die gekke schroeven met een ovale kop mee los en vast te zetten. En een vervangend onderdeeltje. En dat onderdeel vervangt deze. Dit is van kunststof. En dit is helemaal uit één stuk. Dus we kunnen deze veer overzetten. Zo. En dan hebben we eentje volledig van metaal. Ja, alle onderdelen van de zetgroep die liggen hier. Daar ga ik dus alle ringen die hierin zitten vervangen. Natuurlijk insmeren met wat siliconenvet. En dan begint de taak van het in elkaar zetten van de zetgroep. Er zijn verschillende filmpjes van op internet. Daar waar de filmpjes niet duidelijk zijn, zal ik proberen een nadere toelichting te geven. Dus ik hoop dat jullie er wat van opsteken. Deze zit weer in elkaar. Dat is ja, redelijk straightforward. Er zijn filmpjes genoeg over. Het enige wat soms lastig in beeld gebracht is de slangenboel hier zo. Kijk, hier zit een slangetje achter. Achter dit kleine tuutje. En dat tuutje, daar hoort ook een ringetje omheen te zitten. Deze dus. En hier heb je dus een los slangetje. En dan hebben we, even zien, dit onderdeel. En daar zie je hier het ontvangende deel. Deze. Die hoort daarbij. Zoals je dit er zo overheen schuift. Even zo kantelen. Zo. Dan gaat dus dat ene slangetje met het tuutje eraan. Dat tuutje gaat dan precies daarop. Zo. En dan, de E60 heeft hier zo'n klein houdertje voor, om dit slangetje in de goede bocht te dwingen. Deze haak je eerst hieronder, zo. Slangetje eronder. En dan klik. Nu zit het slangetje in de goede hoek. Dan kun je hem hier zo opzetten. Op die manier. Zo hoort het eruit te zien.
Nou, dan moeten er nog, deze moet er nog op. Even kijken, waar zat die? Die moet hier. Zo. 1, 2. Zo. En dan hebben we deze nog. Dit is de aandrijving. En die, je hebt hier de bruine delen. Die gaan daar naartoe. En dan gaat hij zo naar beneden. En wat je dan straks hebt is dat, even zien, vanaf deze kant. Zo kijk je straks naar de machine toe. Daar moet een schroef in. Dat is dus door deze twee delen. En daar zit er nog eentje, bruin en zwart. En daar is er nog eentje, die moet ook vast. Deze komt hier nog op, zo. Dan wordt het nu tijd om dit allemaal weer in elkaar te zetten. Dit zijn de schroefjes, niet zoveel. Het zetapparaat. Nou ja, alle panelen en zo die liggen verder in de schuur. Dan gaan we eerst deze eens even op zijn plek zetten. Kijk, wat belangrijk is, deze ingang, daar moet deze in. Dus dat moet je even goed uitlijnen. Dit is een magneet uit een harde schijf. Die zijn super sterk. Kijk, dan blijft hij eraan zitten. Ja, daar ging die. Dat is 1. Die zit op zijn plek, moet alleen nog even vastdraaien. Nu deze. Oh, andere maat. Ja, andere maat. Die 3 schroeven, die zitten vast. Hier zit nog een soort gootje, ook vast met 1 schroef. Dit slangetje, dat loopt hier zo naar de uitmonding. Daar komt de koffie uit. En die moet hier op het bovenste voetje. Misschien makkelijker geweest om dat eerst te doen. Maar ik ga het gewoon proberen. Daar gaat hij al. Even kijken, dit ding. Dat kwam hieruit. Zo. Ja, nou zit hij wel vast. Oké. Oké, dat is de voorkant. Zo. Nou dan. Mooi. Jo. Nou, 3 scheepsrecht, hè? Nou, dan
Nou, ik heb maar een tijdje de camera uitgezet, maar ik ben eruit. Wat je doet is, je zorgt dat deze onderkant eerst 5 mm van de bodem af is. Dan leg je hem plat en dan kan je hem die kant op schuiven. En dan lijnt alles uit. En dan kun je hier een schroef en daar een schroef. Toch? Ja, hier zo. Dus ik zet hem even rechtop. Mooi. Dus hier moet er één in. Daar eentje. En aan de achterkant. Oké. Je ziet ook. Nou. Hey. Hij zit weer in elkaar. Nou, het moment is daar. Ik heb er wat boontjes in gedaan. En dan en wat water natuurlijk. Dus nu gaan we de stroom erop zetten. Kijken wat er op de display te zien is. Welkom bij Jura. Ja. Apparaat warmt op. Apparaat spoelt, zegt hij, maar... Goed. Dat ging dus niet goed. Er gaat iets mis met het zetgedeelte. Ja, dat is nou jammer. Ik hoop niet dat de boel kapot is. Het klonk niet heel best. Gaan we hem weer uit elkaar halen. Nou, ik ben erachter. Tenminste. Dit is de schraper of zoiets. Die had aan de andere kant moeten zitten. Echt ongelooflijk dat ik die aan de verkeerde kant heb gemonteerd. Maar ja, het kan en niet opgelet. En toen die wilde gaan bewegen op en neer, ja, zat dit helemaal klem. En ze stuk afgebroken ook. Dus dit ding is kapot en wie weet wat er nog meer kapot is. Dus ga maar openmaken. Er helemaal uithalen. En kijken of we die los kunnen bestellen. Ja, ik hoop maar dat er niet nog meer kapot is. Maar het klonk niet heel goed. Goed. Ik ga hem verder openmaken. Nou, dit is wat er van de schraper is overgebleven. Helemaal gemangeld. En uiteindelijk gebroken.
Ik heb gelukkig wel alle stukjes. Lijmen, dat gaan we maar niet doen. Dus ik hoop dat we zo'n losse schraper kunnen bestellen. De overige schade valt mee. Hij heeft hem naar beneden bewogen en is hier helemaal klem komen te zitten. Dus hier zit nu een braampje aan. Goed, dat is denk ik wel weer glad te maken. Hier zit ook een klein beetje een beschadiging. Maar ik denk dat het functioneren verder niet in de weg staat. Dat hoop ik. En verder kun je hier een klein beetje zien. Ja, de motor die was aan het doorslaan, denk ik. Dat ging over deze tanden heen. Dus die zijn een klein beetje beschadigd, maar valt mee. Oeh. Jongen. Eerste keer hè. Meteen de boel helemaal fout en kapot. Zonde. Goed. Ik ga zoeken op internet of ik zo'n ding kan bestellen. Zo, het is een dag later. Ik heb online een vervangend ding besteld. Ze noemen dit een lepel. Dit is versie 2. Het enige verschil is... Even kijken. Deze loopt schuin. En deze loopt iets smal toe. En hier... wel even andersom houden, zo. En dit is dicht en hier zit een kuiltje in. Maar het schijnt echt dat dit het vervangende exemplaar moet zijn wat toegepast kan worden. Nou, toen ik toch aan het bestellen was, heb ik ook meteen even een ring besteld voor het vervangen van deze. Die ziet er ook vrij oud en bruin uit. Dus die gaat er even af. En dan kan de andere erop. Mooi. Kijk. Ja, en dan nu niet weer de fout maken zoals ik dat eerder heb gedaan. En even kijken. Zo moet hij erin. Dus dan moet die lepel aan deze kant. Ja, en nou deze. Zo. Dit zou het dan wel moeten zijn. Eens kijken wat er gebeurt als we eraan draaien. Nee, zo zit hij er dan in. Dus de motor zit daar. En die draait hier aan. En dan zou hier dit gat. Kijk, dat zakt nu in de diepte. Zo. En nu draait hij weg. En nu zit hij eronder. Kijk. En hier schuift hij nu zo iets eraf. Gaat hij weer terug. En dan komt hij weer tevoorschijn. Klik. Dus ik denk dat het zo goed zou moeten zijn. Maar ja, of ik hem nu zo erin moet doen, of dat hij helemaal naar beneden is, geen idee. Ja, ik gok maar dat het zo moet. Ik ga nog even dit braampje eraf halen voordat ik hem erin stop. Dus dan ben ik zo terug als hij er weer in zit, ja? Nou, deze die zit weer op zijn plek. Het goudje zit erin.
ringetje erom. Hij staat in de bovenste stand. Dus ja, nu is het weer al die kappen erop. Nou, het zou nu een stuk sneller moeten gaan dan de vorige keer. Even kijken, hoe zit het ding? Ja, die aan-uit-knop. Die moet je zeg maar zo schuin erin en dan draaien. Je doet hem er doorheen. Zo, en dan draai je hem een klein stukje en dan zit hij vergrendeld. En dan kan je hem hier zo opleggen. Deze gaat wel vrij makkelijk. Gelukkig. Zo. Dan die schroefjes met een ovale kopje. Nou, daar gaat hij dan weer. Stekker erin. Nou, als ik weer rare geluiden hoor, dus ga ik de stekker er wel iets eerder uit trekken. Even kijken. Aanzetten. Warmt op. Nee, dat is al beter. Poeh, stap 1 gelukt. Nou, ik denk dat die nu wel weg kan. Eens even kijken. Dit kan weg. Toedeledokie. Zo. Schuif je naar beneden. Ja, een bakje koffie. Laten we eens met een ja, koffie. Wauw. Nou, het zit eindgoed, al goed geloof ik. Dit ziet eruit als een bak koffie. Ruikt lekker. Nou, dit is het eerste bakkie. Ja, dit onderdeel. Ja, was jammer dat hij kapot ging. Eigen schuld, dikke bult. Maar 6 euro, hè. Dus dat viel mee. Al met al heb ik nu, denk ik, wat is het, 20, 21 euro zo'n beetje uitgegeven. En dan hebben we toch weer een werkende machine. Hey jongens, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je er wat van op hebt gestoken. En proost!